Boche mago irame iroko akana no warire malo. Urano da papro yataga komaro. Suntende estou eu leti uma cigara, um sapo com moro fara, me vão a beber tamara, um sapo no rio, me sabe a tranga, a moni saia masmara, me que nada trouxe atrás. Karalare buli, pijama pijama, karalare buli, baby ukubuja, karalare buli, karalare buli, karalare buli, pijama pijama, karalare buli, baby ukubuja, karalare buli, karalare buli, ninafuata, na pemita. Zo, goeiemiddag vanuit Suriname. Voor mijn diaspora mensen, voor mijn Surinamers in het buitenland. Goedenavond, goedemorgen. En nog een leuke zondag. Het is vandaag een regenachtige weer. Akkoru bijna like Holland. Ik kan taki. En
Niet zo'n mooie dag voor velen, maar goed. Ik heb regen nodig, want je weet, als je landbouw doet, moet je eigenlijk, je moet alleen. If je nou watra, je nou man produceert toe. Dus daarom. In mijn geval mensen, goedemiddag, welkom. Newara Wi Sranan. Laten we kijken wat vandaag, als de natuur me kracht gegeven, dus hoe kan takwan toestand baga. En ik heb opgemerkt, ik heb een aantal documenten geplaatst. En ik hoop dat jullie dat ook sharen en lezen. Want ik plaats die dingen, maar die zijn ego viral. Want men leest niet en men weet bijna niet waarover ik documenten plaats. Maar voordat ik daarop kom, dan jongen, allemaal te op in breedte, tak i op is een nieuw day. En in breedte, tak te op aan nature, nanga gado, nanga de biggest magia krakti. Eigenlijk voor a roko se kon do tapa grond tap disi. En toch walo mij play echte man ete, walo mij denk tak de man a gado. Maar in geval, ik wens een succes. We hebben weer een legend. Wat tranga Sranamang, wat tranga roko Sranamang. Die ons jaren heeft verzorgd met kip, met ei, met steen. Net ook als meneer Fateh Mohammed. Je weet van Paramaribo Bazaar. Die man is gaan rusten. En nu hebben we meneer Arman van Halen. Die man is ook gaan rusten naar zijn harde werk. Maar offer. Die man was een legend. Een Surinaamse businessman. Die heel veel werknemers verzorgd. Of verzorgde, sorry. Maar jullie begrijpen het. Ik schrok wel even. Want je verwacht niet dat jongen, dat mijn man die zie. Zij roko zo tranga. Die zou toch juist lange libi moest gide man zie. Mek de man go ganip chinso. Maar in elk geval. We zijn niet hier gekomen om voor eeuwig te blijven. We zijn hier gekomen om te doen wat we moeten doen. Anderen komen hier om te stelen. Anderen komen hier en anderen niet te gunnen. Trouwens, ik kom voor broccoli bisma. Trouwens, ik kom voor leggen van de valk. Ja toch? Trouwens, leggen van de rij heefutuwagi. Van de weer Rolex Oloisi. Maar de ne begrijpt dat we weer one made in China. Of me buy na China. Wa Oloisi voor $1 na euro mim luku. Maar trouwens vind ik de man biji auto. De man moest play vallen gitrali bisma. Maar de vergiti. Tak na alasan na jae tang. Next ino chagwe. Maar je hebt anderen die van harpe. Isa ito. We harpe, we foro. Une denku medemens. Une denk tak wan boelibi kange di alasma. En dat allemaal kalibi Sranang vooral. Want we zijn niet eens met zoveel mensen. En je ziet, ik heb een stukken geplaatst. Eén persoon die alles wil hebben. De andere persoon wil de helft hebben. Een andere komt en doet zogenaamd. Dat zullen jullie met jullie menen. Want de juice-pakket, de fregwata, tap zijn ook op beloven voor ook boom nou. Maar intussen, de man op de agenda. Ik hoop dat ze zich ermee bevredigen hoor. Koluku. Mensen, ik weet niet als jullie het weten, maar ik tenminste, contact vast aan dit. Ik wist nooit dat er zoveel rechtsdeskundigen zijn in Suriname. Sabi so. Waloman sabi so.
Agestak de teremanokar an nen famang. Agestaki de me make money nanga maning. Mensen die mijn vorige live hebben gevolgd, uyere sami tegi unto. Uyere sami tegi de bigi man fu kruktu oso. Arki bon sametaki. Ik wil niet altijd de eerste zijn. Daarom laat ik dingen ook gaan. Er is nu een fout in de vonnis. Van mijn Marcel heeft het ook gelezen. Toch? Ik hoef niet altijd de eerste te zijn. Want wij krijgen wel altijd eerst de documenten. En ik moest lachen, ja. Want hij maakt me sorry, taki, luku jafaya. Maar ik ben blij dat ook anderen hebben gezien. Maar al die deskundigen. En we praten niet over een persoon. Fout of niet fout of wel fout. Maar als je ziet hoeveel mensen met de naam van meneer Bouterse geld verdienen, jongen. Journalisten, geweldenaars, advocaten, iedereen die held zijn geworden, sabiso, meluku de wan voor wan. Wan voor wan meluku de. Anderen hebben 1 agenda, anderen hebben 3 agenda's, anderen hebben 6 agenda's. Maar ze hebben het zelfs niet door dat er mensen zijn die een mensstudie van hun maken. Dat er toppers zijn. Ik ga voorzichtig en dan moeten jullie weten waarover ik het heb, hoor. Dat er toppers zijn. Ja, maar als die man moet opgesloten worden, dan moet die man opgesloten worden. En dan ga ik de stuk naar Hof sturen. En als Hof me adviseert. En u hebt niet eens gelezen. En dan moet die man na 20 jaar gaan zitten. En zo sabi zo. Maar even. U bent nummer 1 nu. Want u draait een scenario. U draait een agenda. En hiermee moeten jullie voorzichtig zijn, mensen. Hiermee moeten jullie voorzichtig zijn. Er zijn een aantal scenario's. Ik wil bijna de maanden noemen. In Lukubong, december heb je. Dan krijg je januari, februari, maart, april, mei, juni. Juli. Het hoeft niet zo te zijn. Maar onthoud samotaki. En mi hoort taku schrijven. Wat agenda hij draait. Geopolitiek. Buitenlandse kracht. Gaan we die meneer opsluiten of gaan we die meneer niet opsluiten? Of gaan we nog gebruiken voor onze politieke programma? Arki bunsa met taki. En uno goina scenario dati. Zeg, er komt een moment. Er komt een moment. Dat kan jumpo tapu ede. Dat er iets wordt gecreëerd. Om Bouterse heen. En dat is een grote verrassing. Dat er een crisis gaat komen, dat verkiezing niet meer doorgaat. Hoeft niet zo te zijn. Want men zegt dat, me por alasan niet toch? Regeren toppers. Meneer Karne, wat de schroto met toepa draait.
Regeren toppers. Die agenda van jullie is al buiten. Als jullie met binnenlandse veiligheid werken en een paar van die mannen van jullie luisteren, want de hele dag zijn jullie achter me met wie ik praat, waar ik ga, wat ik doe. Jullie plaatsen GPS in mijn auto's, afluisterdingen in mijn auto's. Dan zitten jullie een politieke scenario om bouters te draaien. En mensen van de NDP, jullie kwakshalsers, een aantal van jullie daar. Jullie kwakshalsers, een aantal van jullie daar. We play one biggie politiek deskundige daarbij. Dan moet adviseer UNO. Zij de UNO hoor wat handtekenen actie. Dat UNO een strotte bouta. Mek alamango teken if na so we menen nga man. Want wala mala dape. Utchaprahas. Utchamars. Landvernietigers. Hoe sabu agenda to voor een lof den say wakadape na oser? Those are time takano true. Ja toch? Want una pasuko na NDP. Daarom 2012 of 13 mi bedank officieel. Nou om de chaprahas mentaliteit is voor uno. En Pouters on een architect. Wat aantal van ons zijn playlijk ulobamang. Uchamars. Ja toch? Mina lobamang, mina dangamang. Maar mo taigunu. Ishara kere na uno wa aantal van ons zijn city. Udetak international na national. Want umano sapsepsa. Hoef no sapsepsa. Hoef informatie die is no sapsepsa. Dat we play walo kakalaka, walo alata. Ja, we hebben georganiseerd een show gegeven. Maar jullie hebben jullie NDP'ers en het Surinaams volk dat een deel niet achter jullie staat. Niet achter Panka staat. Niet achter Abdul Gafur staat. Niet achter Amstad Abdul staat. Jullie klootzakken. Jullie zijn klootzakken daar, ja. Als jullie menen met het volk, met onze leider of jullie leider. Zo chaprahas. Ik heb zo'n erg wang. Te verkiezen no godoro. Wat een scenario na nga agenda. Na nga body language van nummer 1 sa usabi. Uno sab safe sa, no? Uno sab safe sa. Of we play, tak we gaan minen met hem hal. We gaan naar Leensberg een beetje thee drinken. We gaan koffie drinken. Als er wijn gedronken moet worden. Dat is kort saka bombel suto. Nou, pef, pef. Look hoe dat one so long. Look hoe dat one so long. We tek begin Mike en leg uit. Wo long. Ja, Reno. Kade une shi wat uye no kring. Une was bus watra. Une was kandra watra. Une was merki watra. Da une shi sani. Da usa tekelek fake news me. Maar de low hanging fruits. De potis maf me. Na de do firenga. Watch out, mensen. Deze man met een aantal van die chamars en die chaprahas en die landvernietigers. Ze zijn bezig. Ze zijn bezig. Er zijn enkele van andere politieke partijen die ook hard meedoen. Want het gaat om olie, het gaat om gas. Het gaat om rijkdommen van Suriname. En een klein, u weet,
die vaste volgers van me. Ik heb een aantal zaken op mijn page gedeponeerd. Ik heb erover gesproken. Geen ene woord de meneer rap erover. Geen ene woord. SLMbo Sergi 5 SADR. Hoe vergeet die? Lucas Mabobayeng. Initiatief deponeer. Wan koop. Voor een gebouw. Hotel Barcelona mi jaren later. Voor 3,6 miljoen euro. Regering. Je bij wat gebouw. Sabe certa op een veld. 1,3 miljoen dollar. De regering heeft bij een gebouw. Sa ook to spiritueel no boom. Dan mi poti minister voor arbeid. Ben ik kan tak amakis opdracht voor God teken. Want deze man is zo eerlijk, ja. Maar ministers, een aantal van jullie. Laat u niet misbruiken en gebruiken door deze toppers in de regering. Een gebouw dat al jaren staat voor verkoop. Ga kijken wie gedeeld heeft. Een aantal chamars. Een aantal landvernietigers. Een gebouw die dadelijk kan de mannen mag gebruiken. Want de sansan draperen. Do lompa ka uno. Want hij pot een gras merki na gebouw da aher. Je inosas madringa merki. Teisi tafra na sturu. Hij skoof automatisch. Dat is maar een loita gebouw. Want no one ambtenaar nog eens doe na gebouw da pedalen. Teki ailuku. Daarom een gebouw no beseri. Dus wat tu chamar. Na wat tu chaprahas. Fere 3 zoveel miljoen. Goluka taxatiewaarde. Is dat geen corruptie? Naar mijn mening is dat wel corruptie. Daarvoor hebben we wel geld om te betalen. Maar wanneer je dat PG schrijft, of organisaties naar PG openbare ministerie schrijft, dan no man. Wanneer iemand een perceel verkoopt, ja, je moet een perceel-ID hebben. Ga kijken. Is er een perceel-ID? Ik heb het ook gezegd. Gles staat een stempel en die koop is gedaan. Zonder gles-ID. Laat een notaris een perceel verkopen zonder perceel-ID. Dat je hier is. Dus de staat staat boven de wet van de staat. Maar normale burger dat ibo alle soort boete, alle soort staat. Ja, je bent tegen de wet en tegen dit. Wama voorwapching koosbanti, we soroten 16 wiki. Wama say rova kondre, en waka vrij. Wama say smoke up ching marijuana, we soroto 16 wiki tumong. Wama say hosel marijuana, ik heb niet gezegd dat het goed is. We soroto jaren. Maar grondrover in vrijheid gesteld. Grondroverij wakka. We leven in een omgekeerde wereld. Dus met een soort strana we Libië. Maar ex-minister Kira, her onderwijs. Gedecoreerd beste onder een soort van met shit op Facebook en social media. Dan mijn actie misdrijf af. Fa. Mira sabi hera. En niemand kan me antwoord geven.
Jullie hebben weer gezien toch? Grote lappen grond genomen door een paar NV's en een paar katvangers van de ABOP. Ga kijken. Er komt nog meer. Er komt nog meer. En niet ABOP alleen. Partij Loer komt er ook. Jullie willen gaan stemmen toch? Wie is er dan? Jullie willen 2025 gaan stemmen toch? Gaan we stemmen tegen corruptie? Of gaan we stemmen voor corruptie? Gaan we stemmen voor niet een goede sociaal plan? Of wel een goede sociaal plan? Dan maar Lukuno. If we stem je Wi Sranan, of we gaan stem je Sem Mandisi. Sem Amsat Abdul, Sem Aziz Gayadin, Sem Yogi, dat ja tulong stem kar. Ab tulong ke gar mariga, dat tulong ja stem kar. En dan man nakip baka say, ugo stem je de Mandisi. Maar baka 25. No wama mus ep mi moro. Tak yani bas nan kusingwa de katna jamele leise योगिया देख का करी से असिसवा देख वहां चोरी करे है कोई ना बोले है हम सब तो अब्दुल हम लोग के बोले रहा अरे कौन थे दे फाली वाची अब तू लोग के गरिया मराएगा तुमको तुला ना बेल करिए नो बेल मी नो सेंट डॉक्यूमेंट जिमी wanda unusra fay sukeng ta may jump op dat podium ta politiek partij. Anderen gebruiken en misbruiken politieke partijen in plaats dat leiden ze wegjaag. Maar nee, ze worden geëerd, er wordt kaarsen voor hen gelegd, er wordt dia voor hen gelegd. Oh Bhagwan, dan gaan ze naar mandir of dan gaan ze naar de kerk. En bidden ze zeggen, God vergeef mij voor alle schulden die ik heb gedaan. God vergeef mij voor alle gronden die ik heb gestolen. God vergeef mij dat ik een volk heb voor de gek houden. Maar dat ik bad ik hoor volk voor de gek baka. Dat is serieus baka, dat is chapaket baka. Inoyere baka. Hoeveel miljoen wordt er weer, zoals aan die baka, food basket, no? Golukusadina food basket. Hoe vaak heb ik niet gevraagd? Geef een instituut. We schrijven van mij als schrijfers naar de door. Dat gim den en per pakket ego. 45 miljoen, 30 miljoen, 25 miljoen. En er wordt gewoon gestolen. Gewoon wordt er gestolen. En men gelooft deze gasten ook. De man dacht, mama heeft dingen gebracht hoor. Weet het weer? Bonnen. En dan gaan we inkopen doen voor 500 of 1000 SRD. Na je palaste money. Ida de man se pour money uit de saka. Tak do jiwa money. Na sponsoren money. Na money sang de man e vernietig kondre. De man se vernietig landbouw. Er is geen landbouwontwikkeling. Laat ze mij komen vertellen. Alleen family en friends. Maar ik mag niet praten. Dan heb je van die fake accounts die me uitschelden. En die me alle soort dingen beschuldigen. Maar je mag niet praten hoor. Je mag het volk ogen niet open doen. Want alles draait om een paar mensen. Maar alles. Geen enkele ontwikkelingsvisie is er in deze regering. Je hebt wel een aantal mensen in de regering, ja. Maar top van de regering. Die chabrahas. Die gaan gewoon door. Ja toch? De president kan mooi vertellen, ja, de dollar is nu stabiel. En u ziet het wel, hè, we hebben ons moeite gedaan, 3 jaar lang. En de dollar is nu stabiel. En het dollar is stabiel. Maar wat hij niet vergeet, om te zeggen, hoe
die dollar stabiel nu is. Een dagje komt het wel naar buiten. We hebben ook lijnen naar u toe, waar we ook advies geven. De waarheid komt naar buiten. Ja toch? President, zeg waarom? Je hebt toch een adviseur daar? Hij geeft je toch advies? Huh? Waarom wordt er niet zoveel gesjoemeld met benzine? Ik hoop dat Mark Goedenen kan vertellen wat er gebeurt nu. Wanneer die onderzoeken in die eilanden komen, dan gaan jullie schrikken. Dat is spannend. Jullie volgen me toch? Een geheime dienst. Utan volg Godoro. Maar jullie moeten ook de waarheid gaan vertellen aan jullie hoofd van de inlichtingendienst met wie ik praat en wat ik doe. Hoor? Dat moeten jullie ook gaan doorgeven. Dollar is gezakt, ja, stabiel. Wi Sranan dankbaar zijn, niet aan jezelf. Je moet Wi Sranan dankbaar zijn. Dan ga je zelf zien. Een andere ding. Je ziet dat die OMO doorgaat. Je ziet dat die piramidespel doorgaat. Dollar is stabiel. Ja, dankjewel. Wi Sranan, dankjewel. Ja, dankjewel hoor. Want ik ben bewijzen, kom dan nog Bari. President. Want ik ben bewijzen, kom. Boy. Ik weet niet wanneer een aantal minister op het laatste moment gaat verwijderen. Maar volgens mij moet je, ik weet niet hoeveel ministeries er zijn, dus ik wil maar tijden naar de commissies via. Evalueer al die commissies van je die ministeries. Dan ga ik je advies geven. Vrijblijven. Maak van al die ministeries 7 of 8 ministeries. Jaag 90% van die ambassades van je weg. Jaag ze weg. Want ze deuken geen moer. Al die buitenlandse reizen die jullie maken, heeft niets gebracht voor Suriname. Beter dat je het geld gebruikt voor onderwijs, voor je gezondheidszorg. Ja, die verpleegsters en die verzorgers beter kunnen betalen. Die artsen die in een academisch ziekenhuis en andere ziekenhuis zijn, kan je beter een salaris betalen. Want je gezondheid is op 0,2, 0,3. Anomitaki internationaal. Onderwijsniveau is op 3. Anomitaki internationaal taki. En dat is de laatste 3 jaar is gedropt. En dan geef je een grote show. Want met politiek wil je alles horen. Want jullie maken zelfs propaganda met staatsgelden. Zogenaamd is het van jullie sponsoren. Ja, we krijgen donaties en zo. Larry Koek verhaal. Vertel geen chocolade Mars. Want dat zitten jullie aan mensen te vertellen. Dan willen jullie mee klein maken. Dan zetten jullie alles soort fake accounts om alles soort geweldige mee uit te schelden. Maar het gaat niet helpen. Kom met de waarheid. Dat kan de ik kan win want choose van volk. Ete. Kan de, mina sabi. Wat heb je interviewd, dan laat die man weggaan hoor. U moet niet vergeten. Een mooie volk. Een mooie volk zou bij Abi. Ik praat dat volk in 3 jaar. Ik prating. You e prating. Ronnie Brunswijk e prating. Somo Hadja e prating. En je mag het niet zeggen.
Ja, uno stem je. O bala matie, muye. Uno stem di me, o luku me. O looking. Usamaka sembe, o looking. Usago stem baka. Wat stem die go-to? Wat stem die voor gromoro? Wat stem voor rijkdom die mamoro? Wat stem die aan mijn familie? En brada, en sa, de chiefing. Die dat ook stem. Ieder die toch? Vertel, hoor. Jullie gaan voor hun en hun familie gaan stemmen. Niet voor gezondheidszorg. Niet voor onderwijs. Niet voor een algemene takere no ala libis mam nya wang. Newara Wi Sranan. VAP is al jaren bezig. Verbroederingspolitiek, alleen maar nonsens. Gaat nog 60 jaar duren. Want jullie kweken alleen maar haters. Jullie kweken alleen maar haters. Jullie leren je jongeren haters te zijn. En wanneer ze dat niet accepteren, dat duperen ze je. Want zo na bianse kam na je cha, तो हम लोग के चाहिए सुने के सुनना कपड़ी पोकू ना ड्राई करिए अच्छा सुन ले तो हिंदुस्तानी बात है कि कपड़ी आ गए तू jullie kweken alleen maar haters. Iedereen mag luisteren wat voor muziek. Net als de Creoolse luisteren ook naar Hindustaans muziek, Javaans muziek, Chinees muziek. Maar nee, we moeten alleen maar apart houden voor eigen belang. Regering. Van mijn apartheidspolitiek we doe jij naar Conre. Vanaf 1975. Dat is zo'n periode. Pasa bebi gobung. Na alasma, ala volk, acceptatie. Uno be kosmoro. Ube takang ole brada na sa. En je ziet wat er weer gebeurt. We leren niet uit Guyana, hè? We willen terug, hè? Velen begrijpen het niet. We zijn zo'n kleine economie. En we snappen het niet. Ik had ook op mijn page geplaatst. Wat men klaagt. Ja, waarom worden dingen nog steeds zo duur verkocht? Goederen worden duurder. Bouwmaterialen worden duurder. Alles gaat duurder worden. En laat me nu één ding zeggen. Los van die handelaren, ondernemers, die hit en run. Ik heb het niet over die hit en run. Want je hebt al loma zei ko gok tapaveld. Met tak de importeur zijn importeur jaren, de maar de jaren. De maar op bedrijven, de maar werknemers, de maar bij de belasting, de maar doe dat aan niet. Terwijl go failliet. Niets gaat goedkoper worden. Onthoud één ding. Niets gaat goedkoper worden. Wij planten veel. Ook zoiets. Ik heb jongeren gezet. We leren jongeren. We hebben nu een aantal jongeren die we leren om te planten. Uit de volksbuurten. We take 5 dapen, we take 10 dapen. Ook dat. De mij takwalo negatief zijn. We hebben zo'n negatief aantal van ze. Inborst. Afgunst. Ja, look hoe ding. Dat ben ik wel leerd. Maar, wat men niet begrijpt. Eigenlijk moet het ministerie van LVV met al die kwakshalvers die daar zijn, toch, tot trainers maken, want ze zitten de hele dag bij LVV. De hele dag zitten ze bij LVV.
In plaats jullie vanaf de kleuter, elke dag. Me kwam scoren voor de Chipelando ego baka 10 jaar, dan 15 jaar. Maar nee, jullie zijn ook met jezelf bezig. Maar laat me niet afdwalen. Want je kan me soms boos maken met deze klootzakken die daar soms zitten. Sorry. Een andere punt. Om terug te komen op de prijzen. Er staat niet elke dag binnen zo om 100 botten en knapu. Voor Panama kanaal, de mij kies route. Container en fado voor botten. Alles wat samen heeft staan. Vanaf 3 jaar. En dat is een beleid van de regering. Wat gaat de regering doen? Dat die prijzen een beetje beheersbaar zijn. Wat alles gaat duur worden, wat we exporteren bijna niets. We hebben jaren bauxiet geëxporteerd. Wat hebben we erover gehouden? Niks. Dus we moeten niet verwachten dat het alles gaat verlaagd worden en betaalbaar worden. En dan mag de regering met alle soort pakketten komen. Ano epi. Als we niet goed ermee omgaan, kom ik je aan toe voorbeeld. Container open vanaf januari. Vanaf januari, februari. Dan, if you look op tussen de 900 en 1350 US extra op een container. Dat is voor dat container. Want dat container is rechtstreeks naar Suriname. Ik ga via Panama, of van Trinidad, of van Guyana, dat is Suriname. Zo kosten. Laat die ja, tangano a bagger kosten de ete. Daar het moment dat jongens zeggen, stone is prijs, dat is prijs. Wanneer die ondernemer 30 tot 40.000 dollar betaalt aan baggerkosten. Wanneer een container naar binnen komt, ga kijken hoeveel kosten moet betaald worden aan baggerkosten. En iedereen heeft zijn prijs. DP World heeft zijn prijs. De andere haven heeft zijn prijs. Alleen maar kosten dat betaald moet worden. En alle kosten worden door de importeur en de distributeur komt erbij. En wie betaalt het? De consument. Dus wanneer de minister van Economische Zaken komt uitleggen van ja, de dingen moeten naar beneden en dit of dat, zo lees mijn actiemisdrijf af. Toen calculeren we een prijs van een handelaar die kon aan een bepaalde prijs. Zou onnormaal begrijpt dan nu. Maar we weten ook dat er heel veel wordt wetgewassen. En dat zijn die hit- en rin bedrijven. De mij op een NVTD, de mij op Klaramara, de baka wiki de mij gwebaka. De man heeft bij belasting, de man heeft bij rokomang, de man heeft spang. De man heeft bij verzekeringskosten, de man heeft long kadel solis, de man heeft long, de man heeft bij walo santu. Maar een biggie bedrijf, no man kan meken. Ik denk dat hem kan meken nou zelfs die zie. Ik denk dat Subesco kan meken zijn die zie. Ik denk dat Pacific kan meken zijn die zie. Ik denk dat NV Dam kan meken zijn die zie. Nou, alle dit trabedrijf. Ze op 300, 400, 500 rokoman. Ik denk Fernandes kan meken zijn die zie. Dus pure uit uw idee. Terwijl minister kijkt leggen uit. Dat je nou, ja, kan niet begrijpen. Ik moet met die handelaren praten. En dat dit praten. Dan intussen. Bangirente. Ik wil 30%. Reken ik courant. Morgen voor u. En wie moet dat betalen? Jullie. Jullie consumenten. Toch? Die heel veel thuis niet planten. Die heel veel afhankelijk is van onze boeren. Want die staan wel in maar 24 uur op het weiland. Die moeten 4 in de ochtend opstaan.
Die moeten s'avonds laat nog oosten, want je moet morgen eten. Want je wil die nasi wel eten morgenochtend. Je wil die bami wel eten met kip. En je wil morgen wel een gebakken ei eten. Maar je denkt niet, velen van ons, hoe die boer moet zwoegen voor zijn exidoro you. Voor zijn foro op kona you. Voor zijn groente kona you. Voor zijn alesi prani dorona you. Ik denk dat velen niet bewust zijn daarvan. Maar ja, als dan Cousin praat, dan is hij gek aan het worden. Dan mij smoko. Alles wat staan in mijn pot op mijn page. Iemand zegt, ik moet ze allemaal blokkeren. Ja toch? Als je ook op tegen ziet, dan mijn pot was zo samen normaal begrepen. Maar goed. Ik hoop dat ze bewust worden en dat je begrepen hoor. Geloof me. Met hoop ik. Ik ga ook niet mijn hele leven lang hier achter een camera staan en praten. En jullie bewust maken en wordt nog niet bewust. Ik ga 2025 zien als jullie bewust zijn geworden. Daar gaan we bepalen. Ja toch? Daar gaan we zien. If na nonsense be betaki. Hoor meneer Anand, kom maar. Wanneer nonsense betaki toch? Usa luku 2025 of 3 jaar, ja? Dosa begrijpzaam betaki. Ja? Want de boeren zijn prani. Toch? If de tap tamara. If de foruman e quick moro. Usa ta importeren. Dan ik zie ook kost 30 golute importeren. Nou dat doen we niet. Toch meneer Anand? Met je leeg hoofd. Ja toch? Dus kom geen nonsens uitleggen hier. En als je vindt dat ik nonsens zeg op mijn live, laat het voor de mensen die het wel begrijpen. Ja? Mensen, ik heb een verzoek. Vandaag is 24. We naderen de kerstdagen. En ik vraag aan iedereen, voorzichtig. Ik zie elke dag auto's in goud, die zijn naki, dat hij naki, trouwens nak misrevi, espressie, 12 espressie. Hoe voorzichtig in het verkeer. Laten we leuke dagen hebben. Laten we zo voorzichtig mogelijk zijn. Maar laten we nadenken wat we willen als Surinamers. Laten we een keertje goed nadenken. Als je echt een Suriname bent, non trowe dotti na strati. Non trowe je blik na strati. Want in dat buitenland, une doet aan dat. Laten we ons mooi Suriname zo schoon mogelijk houden. Want dat kost ook geld. Dat kost ook energie. We hebben het allemaal moeilijk. En if me jeyene leji me, we hebben moro hebitrayari. Dan mag de regering alles op mooie pakketten aanbieden. Als jullie pakketten willen nemen en jullie leven lang met pakketten willen leven en jullie kinderen ook zo willen leren om met pakketten te leven, op eenzelfde niveau willen blijven, dan moet je die keuze wel doen hoor. Ik kan die keuze niet voor jullie maken. Het is een keuze die je zelf als mens moet maken. Dat is kaba aan een mangmoro. Ik wens alla stranamang, alla strana uma, wan sweet kresneti, wan sweet day. Als de natuur mij de kracht geeft, ben ik er wel, voor oru. Maar vooral voorzichtig.
Aan de jongeren wil ik zeggen, think twice. Laat je goed informeren. Ga jullie lezen en volgen jullie personen in de politiek die iets kunnen betekenen voor Wi Sranan. Want daar gaat het om. Goede scholing, goede beurzen. Voor de jongeren die in onze jongeren agrarische raad wil deelnemen. Wij als Wi Sranan hebben een jongere agrarische raad gemaakt die met internationale organisaties nu al in contact zijn. Met Brazilië, China, Nederland en de CARICOM. Ben je 19 jaar, 20 jaar, 21 jaar tot 28 jaar? Wil je deelnemen aan onze jongere agrarische raad? Maak contact met me. Mijn appnummer is op mijn page. En ik vraag elke jonge Surinamer om landbouw bewust te worden. Er is veel geld in landbouw. Maar geen huistuinbouw. Boerlandbouw. Blijven jullie volgen. We zijn op 5 locaties nu bezig. En probeer zoveel mogelijk bewust te zijn. Zonder negatieve inborst. En mensen die negatief praten, laat ze met rust. Zo zullen in hun andere leven wel bewust gaan worden waarover ik het heb. Ik heb een mooi lied voor die chamars en die chaprahas. En voor de mensen die zoveel van geld houden. Michel Eind. Weet je. Chor ka dunia ke daulat. Fufurman kondre na money. Michel Eind. Een Surinamer. Hart en nieren. Ook een Arkaman. Mensen. Ik zie dat de aanval is begonnen op meneer weer. Maar goed. Bedankt volgers. Blijf voor jullie mijn video zoveel mogelijk sharen. Laat het boodschap gaan waar de mensen een beetje kunnen begrijpen waarover ik heb. Als ik iets fouts heb gezegd, I'm sorry. Ja, het is om jullie bewust te maken. En word jullie bewust. Voor de mensen die thuis een beetje tijd hebben en iets willen planten, uko prawantu supuveri, u prawantu pepre, u voor de man, u kan bel me, u kan app me. Ja, dan willen we graag even checken. Want blakka man, sa e singi, unustani poko, kracht van de natuur. Ja, klopt. En nu een blakka man, een strana man. Ik ga je wel corrigeren, meneer. Maar blakka man, nee, was het misref blakka? Nou, mina een blakka man. Ja toch? Een Surinamer van Creoolse afkomst, Michel Eind. Lobby. दुनिया की दौलत और करे दुनिया की दौलत एक दिन मर जाएगा एक दिन मर जाएगा और करे दुनिया की दौलत एक दिन मर जाएगा दुनिया की दौलत एक दिन मर जाएगा रखना दुनिया की मोहब्बत रखना दुनिया की मोहब्बत एक दिन मर जाएगा और कर दुनिया की दौलत एक दिन मर जाएगा दौलत
एक दिन मर जाएगा छोड़ कर दुनिया की दौलत एक दिन मर जाएगा जिसकी खातिर जमा करता है तू इतना माल और कर जिसकी खातिर जमा जिसकी खातिर जमा करता है तू इतना माल और कर और तब आखिर है साल और तब आखिर है साल एक दिन मर जाएगा छोड़ कर दुनिया की दौलत छोड़ कर दुनिया की दौलत एक दिन मर जाएगा खुदा की राह में मुकाम में आए तेरे दे खुदा की राह दे खुदा की राह में मुकाम में आए तेरे करना तू हर गीत करना तू हर गीत साल एक दिन मर जाएगा छोड़ कर दुनिया की दौलत छोड़ कर दुनिया की दौलत एक दिन